zegt Roy, ik ga niet teleurstellen. Ik ga naar halve liter. Binnen 9,2 seconden. Gewoon echt wegtikken. Voor mij is dat geen probleem. Ik ga niet vallen. Ik ga niet falen als prins. Ik zal een lintje van niet teleurstellen. Ik ben me toch van bewust dat als het niet binnen 9,2 seconden is, dat ik door de muim ben gezakt als prins. Dat ik niet heb waargemaakt wat ik zou moeten waarmaken. Jongen, de familie eerst steekt hier op het spel. Wij, Daan Kleutenberg, dames en heren. Wij hebben nog meer Kleutenberg in de achternaam. We gaan terugkijken, we gaan beginnen. We gaan van 5, 4, 3, 2, 1, go! Kom op! Kijk de ding achter! 6, 7, ja! Hoppa! Ja, de beste winnaar! 0,8,1. De kortste weg om de spiegels bij Dielissen.